We zijn weer klaar voor een dessert. Ja, meter. Nu, ik heb ooit eens begrepen dat je een grote chef-kok herkent doordat hij graag met seizoensproducten werkt. Je hebt gekeken naar het andere restaurant. Aha. Dus we krijgen aardbeien. We krijgen aardbeien, ja, in de zomer. Weet je. We hebben het in een voorgerecht gebruikt deze week. Maar gewoon in het dessert ook. Het moet soms niet moeilijk zijn. Het moet soms gewoon ontzettend lekker zijn. Puur, zware chef. Ja, toon het ons. Ja, het is niet alleen de aardbeien die we gaan gebruiken van bij ons, maar we gaan ook de platte kaas gebruiken erbij. Die aardbeidjes, heel simpel. Terwijl ik eigenlijk de aardbeidjes zal snijden, chef, kunt jij de room misschien wat opkloppen? Het is wel lekker om waaronder ook bij te hebben. Ik ga die eigenlijk heel simpel snijden, die aardbeien. Zal je dat? Je gaat het meteen zien. Nou, de mooikjes eruit al. Voilà. En we gaan die... Hop. De platte kaas die gaan we een beetje in het midden van het bord doen. Als je dat zou willen doen. Ja. Ja. Dan zal ik ondertussen daarbij. Hoppa. Een team, hè. Maar dat is de bedoeling, hè. Moet, hè. Amai. En anders gaan we dan hier, en 's middags en 's avonds, 50 man kunnen blijven entertainen, hè. Maar kijk. Goed, perfect. Zo, ja, ongeveer? Dat is super. En dan gaan we eigenlijk de aardbeidjes daar gewoon zo in tof gezelschap rond gaan zetten. Ja. Voilà. Ze kijken allemaal een beetje naar binnen. Doet er maar genoeg, hè. We hebben er genoeg. Het is een seizoensproduct, dus we gaan hier niet kadig mee zijn. Hoppa. Kijk. Ja. Wacht, kan er zo. Ja. Andere geen blauw. Ja, perfect. Goed. De munt die gaan we fijn snijden. Echt. Nu kom ik weer achter u aangelopen. Zeg. Perfect. Snijd die maar zo in fijne reepjes. Fijne reepjes en die gaan we hier al overleggen. Heerlijk. Munt en platte kaas. Zo. Zo. Zelfs een klein beetje hier over die aardbeidjes. Zie je dat? Voilà. Dan hebben we de colliers en dan moeten we nog ons bolletje ijs uit de ijskast gaan halen. Voilà. Dat is een collier van framboos. Die heb jij gemaakt, chef, al op voorhand. Ja. Vertel eens, ja, hoe hebben we dat gedaan? Puur framboos, een klein beetje suiker, een beetje citroen en fijn gemixt. En we gaan dat een beetje laten. Meer moet dat niet zijn. Maar als we dat een beetje schudden, gaat dat helemaal in de goede richting gaan. En dan bolleken ijs erbij. Ja. Ja. Voilà. Zo. Perfect. En dan hebben we een beetje zwarte peper erbij doen, wat altijd lekker is bij aardbeien. Niet te veel. En misschien gewoon en naast. Room. Goh, gaan we het erop doen? Zo. Of gaan we het ernaast doen? Zo, een klein beetje room gaan we er ook nog bij doen. Voilà. En dan misschien nog zo. Een klein blaadje munt. Hier zit er nog wel een redelijk tof exemplaar in het midden. Dat is het onze. En finish het. Wauw, Picasso zou het echt niet beter kunnen, heren. Dank u wel. Echt waar, heel lekker ziet het eruit. Het is platte kaas met aardbeien, een collier van frambozen met munt. Alsjeblieft.